And a very close friend of Bishop Maheri too. Mr. Master of Ceremony, I want to start by saying that Petrus John Masango, Bishop Masango, Father Masango, is not dead, he's alive. Masango, Petrus John Masango, ato kapala o api. We appeal on Bella. We appeal Zule. Hallelujah. Pinanzang kuluma I Afrikaan. Jalo umpiga lapa upapa Masango wakuluma I Afrikaan naga. Perhaps he thought my Juno wasn't too good. It is indeed a sad day. But for Christians, it is not such a day. Because we all long to go and to be where Baba Masango is this morning. That's our hope and that's our destination. And that is the gospel that Baba Masango preached. Meu vrienden, zo, Baba Masango was een groot vriend van me. Ons is baie jaren mekaar. Lekker daar samen gaan. Waar daar samen. Maar ons gepraat, wat moet ons nou maken? Maar ik denk dat daar een mooie dag, hier zo hiervoor, hierdie platform, je zou ook wel eens zeggen, je laat niet op de hap positie, dat komt lekker toe, dat kan van voor het computer. Je hebt gewoon samen met de leiders hierdie mooi kleed aangetrekt. En zo baie geleenthede denk ik vandaag aan. Ik lief gehad. Ik heb een lief gehad uit mijn hart. Hij was mijn broer. En ik wil voor allemaal zeggen, wat vol harten en alle harten, Baba Masango was mijn broer. En ik weet dat die heren Zuid-Afrika wat er wet broer zal weer door Baba Masango. Voor die kerk. Eén versie weer vanmorgen. Dat is een baie belangrijke vers. Ik ben er staan in 2 Koningen 2. Die 12e vers. Ik ben dat wel.
Dit is toen Elia en Elisa samen gelopen. En ik hoop vanmorgen dat al die Elisa's wat samen met hierdie Elia wat ons vandaag begraven gelopen, nog met die kerk loop hier die pad wat vader maar samen voor u gewezen. Loop die pad van St. John's Apostolic Church. Ik lees die versie voor u. Ja, de bal. Ja, u weet, en toen we zo samenlopen, u komt daar een vierige waarheid vat voor je niet aan weg. En hoor wat zei Elisa. En Elisa heeft het gezien en geroepen. Elisa doet bona aan met mesa. En doet daar bona aan met mesa. Mijn vader, mijn vader. Amen. Van Israël. En gloria Israël die spelen. Oh, dat is van Namahaatje Babo. En toen hij ook niet meer zien. Hier had het ramona. Dat is ramona. En hij zijn kleren gegrepen en in twee stukken gescheurd. Hierdie versie zei ook vanmorgen, mijn vader, mijn vader. Vader Masam. Hij was die vader. Hoe de we niet verloren, voor we in Nola, om een pracht te krijgen. En als je mij nog een kazula verloren, hij is Nola. En hij is een groot pracht in Zuid-Afrika. En hoe zit toen naar Zuid-Afrika? Wij zondag. En hij is mooi goed eens op zijn wagen. Hoe dan is het een tempelintje? Hij is een tempelintje. Het verzekert jullie, hij ziet je een quality dag op die wagen. Hey, evangelie op die wagen. En u als kerk heeft de Vader verloren hier op die aarde. Maar die Heer zal voorzien. Die Heer zal zijn mantel op Elisa zetten. U weet die Heerse werkers die raakt op en we gaan weg. Maar zij werken gaan voort. Nou, ik is baie blij dat ik vandaag hier kan weer. Niet blij dat ons zo'n wonderlijke vriend en vader verloren is. Maar ik is blij dat ik hier kan wezen om te zien hoe dat hij voor had het tot die einde toe. En ik is hier om samen u te zeggen, mijn vader. En ik is blij om hier samen te wezen met mijn vriend Bishop Maheri. Je bent toen met de Hamakkinali Musalewa, Bishop Maheri. Ik toch wat terug, en ik toch wat samen met Bishop Maheri. Ook zo blij van die andere Bishop van de kanten. Ik ben aan het zien dat we het hier hebben. Van Bishop naar Wapundief. En nog aan de kanten daar van Kutatsana, we hebben een schale. De Gopana is papa, goed je Gopana van de schale. En zoveel gekeerde en geachte vrienden.
vrienden, hier zijn die burgemeester. Lukupona ramuti mistalle ekuse kambana ba mahemo. Mphatho muthi kanye nabo bonke abadumisekayo kanye nabo. Abenfuso ngoba unokukerk op de overmorgen. En het is zeker dat Baba, we zijn hier geweest het nou en hij kon met ons praten en gezegd, ga aan, vlug! Van nu, hij heeft die streng gewend. Hij heeft die geloof behouden. Nou ja, ik wil niet meer zijn. Ik wil mijn sympathie betuigen met u als kerk voor het groot verlies. Dat moet je niet doen, dat kan je naam niet even zijn uitzoeken om daar aan te laten. U hebt iemand groot verloren. Niet een groot meneer, niet maar een groot kind van die Heer. Ons heeft genoeg groot meneer in Zuid-Afrika wat niks betekent. Hier was een groot mens, een groot christen, een groot leier, iemand dat God lief gehad heeft. En ik wil graag dat al die predikers proberen om een zijn voetsporen op te volgen. Niet dat in die kerk iemand groot verloren is. Ik zei van u hier Katlehom en het een groot man verloren. Het gaat verder om te zeggen, Zuidelijke Afrika is een groot man verloren. Want hij heeft geweest hoe waar die lucht is en hij heeft gebid voor die land. Jullie zijn een dot aan een mooie liefde. For the great work. He mentioned the fact that Father Masango was a child of God. Kakulu njengobana enza lenikafasi lokutubala babuhumkwana kankulunkulu. Iriwa keniso kwayindana. We have put amongst us a representative of my government. Consul General of Japan and South Africa. Reverend Charlie. He is a great friend of mine. We know each other for years. We knew each other before we met in the civil service. And he is one of the Botswana who are dedicated to the cause of the country. I thank Master of Ceremonies, I thank even the ministers who are here present. I thank Senator Vessel.
and our mother and father present. Harga semua la buah mabati di Bujuana le baba bukan sana aku ini. You have to relate the story of the relation between Bujuana and Baba and in Africa. Babana rona Bujuana lepas bau dia bermasalah amana. We Bujuana had a lot of problems. Me Rona Bosilo Babona Waiti Hai Kari Oe Mama Kake Mota Ayama Luena Baskaboleba. We in our country, if a person shoots you when you're in trouble, you never forget. Hana wata beli ke dirka buat apa? If I had time, I would really keep a good desk for you. Hana beli ke dirka buat kira-kira di Johor itu tuan. If I had time, I would do that. Hana beli ke kita buat di Johor I will talk about the relation because my heritage with the Joseph and